noteren. Voor biljartclub Allerhand. Wacht u! Den bal hè, die loopt net zo stil als de Floriade door de laatste dag. Wat wenst u niet dit? Wat heb ik dit gezegd? Charles en Jimmy. Ja, dat heb je niet, hè? Als je de boel kort en klein wilt houden, hè, dan gaat je naar de kwikken toe. Kwikke? We hebben gewoon gedacht met de zullen meteen. En ze hebben het stadionverbod gekregen bij WWW. Dus wat? Dat klopt. Die hebben nu een frietwagen met de wielen aan de bovenkant. Maar als wij er dadelijk zijn geweest, dan scheiden er vanzelf weer mee uit. Want dan heeft een herberg de kelder op den zolder. En als ik nu niet het smerige rens van het gezichtskaar volg, dan perk ik erin. Ik ga nog gelijk krijgen. Ook die is niet van lange duur. Dat is met deze investering wel leer.